Je bevindt je nu in een ruimte waarin je je prettig voelt, waarin je je heerlijk rustig en ontspannen kunt terugtrekken. Zorg dat je ligt of zit op een geriefelijke ondergrond. Schakel storende factoren zoals bel en telefoon helemaal uit. Zorg dat de temperatuur in de kamer niet te warm en niet te koud is. Gewoon een geriefelijke temperatuur. Je kunt tijdens de oefening namelijk wat afkoelen, dus is het goed te bedenken dat de temperatuur prima moet zijn voor jou. Maak knellende kleding los. Als je al deze voorbereidingen hebt gedaan, dan kunnen we nu beginnen. Je zit of je ligt op een geriefelijke ondergrond. Maak contact met de ondergrond. Sluit je ogen en voel waar je lichaam de ondergrond raakt. Tast dit helemaal af, van je hoofd tot aan je tenen. Adem in een rustig tempo. Merk dat dit helemaal vanzelf gaat, dat je daar helemaal niets voor hoeft te doen. Het rustige ritme van je eigen vertrouwde ademhaling. Bij iedere inademing stroomt er lucht, koele lucht, je neusgaten in. En bij iedere uitademing adem je warme lucht uit. Merk hoe je buik steeds op en neer gaat. Adem van onder uit de buik. Als je merkt dat je meer vanuit je borstkast ademt, verander dat dan. Zorg dat bij iedere in- en uitademing je buik uitzet en weer intrekt. Verander nu even je ademhaling. Adem vanuit je buik langzaam in door je neus. Houd je ademhaling 2 seconden vast en adem dan heel langzaam uit door je mond. Doe dat nu even een paar keer in een rustig tempo. Neem dan nu weer je eigen vertrouwde ademhalingsritme weer aan. Adem in je eigen vertrouwde tempo. Rustig en ontspannen. Voel hoe de spieren van je lichaam zich zwaarder en zwaarder hebben gemaakt. Bij iedere uitademing wordt je lichaam zwaarder. In door je neus en ook weer uit door je neus. In je eigen vertrouwde ritme.
Bij iedere uitademing laat je meer en meer spanning je lichaam uitstromen. Je spieren worden zwaarder en zwaarder. En je tast je lichaam nu helemaal af. Van top tot teen. Zodat je voelt waar je lichaam contact maakt met de ondergrond. Zwaarder en zwaarder wordt je lichaam. Je voelt je heerlijk, rustig en ontspannen. Je hoofd helemaal leeg. Nu je hier zo ligt, je ogen gesloten, zie je met je innerlijk oog schuin boven je een mooie grote lichtbol. Deze lichtbol geeft een zachte warmte af. Deze warmte schijnt over je gehele lichaam. Je voelt de warmte vanaf je hoofd tot aan je tenen. Je hele lichaam wordt warm. Je voelt je huid lichtelijk warm worden. Je gezicht, je armen, je borst, je rug, je benen en je voeten. Als je naar de lichtbol kijkt, dan zie je dat de bol langzaam begint te veranderen. De bol splitst zich op in allemaal kleine balletjes. Kleine lichtbolletjes die allemaal een verschillende kleur hebben. Kleine blauwe lichtbolletjes, rode lichtbolletjes, oranje, geel, groen, bruin, paars, wit. Allerlei kleuren, roze. Al deze bolletjes bewegen zich in een heel snel tempo om elkaar heen. De bolletjes bewegen zich nu richting jouw lichaam. En ze raken je huid aan. Deze aanraking geeft een aangename, zachte warmte. Ongeveer dezelfde warmte die je al eerder had ervaren. Alleen nu gaat de warmte verder dan je huid. Je voelt dat de bolletjes door je huid heen dringen. Als
al deze gekleurde bolletjes bewegen zich nu door je lichaam, in je hoofd, in je schouders, in je armen, je handen, je borst, je rug, je onderrug. De bolletjes begeven zich zelfs nu ook in het bekken, je boven- en onderbenen. Je voelt bolletjes door heel je lichaam, je voeten en ook in je tenen. Je hele lichaam is nu gevuld met allemaal kleine, lichtgevende gekleurde bolletjes. Deze bolletjes hebben een functie. De warmte die je al eerder had ervaren op je huid, voel je nu in je lichaam. De straling die deze bolletjes afgeven en die zich nu door heel je lichaam voortplanten, is een geneeskrachtige straling. Een geneeskrachtige warmte. Je voelt de warmte door heel je lichaam. En als je wilt, dan kun je de straling naar een bepaalde plaats sturen. Een plaats waar jij ongemak voelt. Dat kan een hoofdpijn zijn, een rugpijn. Misschien heb je je onlangs geblesseerd en heb je daar nog last van. Stuur de warmte, de gekleurde lichtbolletjes naar die plaats toe. Stel dit zo levendig mogelijk voor. Zie hoe de bolletjes in je lichaam stralen, bewegen op de plaats waar jij je gedachten op hebt geconcentreerd. Op de plaats waar jou aandacht naartoe gaat. Voel dat die plaats wat warmer wordt. Voel hoe die plaats warmer wordt. Zie hoe de bolletjes zich bewegen op die plaats. Al deze gekleurde bolletjes bewegen zich voortdurend door jouw hele lichaam heen, je hoofd, je armen, je borstspieren, de spieren van je rug, je armen. Voel hoe warm dit wordt. De spieren van je bekken, je buik, je benen,
je voeten. Voel hoe de warmte je hele lichaam doordringt. Laat de geneeskrachtige werking zijn werk doen. Neem hier even de tijd voor. Concentreer je op de plaatsen van je lichaam waar jij de meeste klachten hebt. De warmte die door je hele lichaam stroomt, is heel goed voelbaar voor jou. De warmte die uitstraalt van boven, beginnend bij je hoofd, tot aan je voeten. De geneeskrachtige werking die jij mag voelen en ervaren, van top tot teen. De geneeskrachtige straling die door alle organen gaat, door je bloed, je lymfeklieren, de spiermassa in je lichaam. Voel de warmte, de geneeskrachtige werking door heel je lichaam. En besef dat elke keer wanneer je deze opname terugluistert
zachte werking sterker zal worden. Hoe vaker je deze opname terugluistert, hoe sterker de werking. Als je tijdens deze opname niet zoveel warmte hebt gevoeld, niet zoveel verlichting hebt gevoeld, beluister deze opname dan later op de dag nog een keer en herhaal deze oefening morgen, overmorgen en de rest van de week. Neem hier even de tijd voor. En ik tel zo dadelijk van 5 naar 1. En bij iedere stap word je je meer en meer bewust van de omgeving waarin je je bevindt. En zul je je steeds frisser en fitter voelen. 5. De warmte in je lichaam neemt nu wat af. En je aandacht wordt wat meer verplaatst naar de omgeving waarin je deze oefening begonnen bent. 4. Je voelt dat je meer en meer in contact komt te staan met de omgeving waarin je je nu bevindt. Je kunt de vingerkootjes en de kootjes van je tenen lichtelijk bewegen, terwijl je je steeds frisser en fitter begint te voelen. 3. Je richt je aandacht op je ademhaling en je ademt een paar keer diep in en uit door je neus. 2. Je hebt je ogen nog even gesloten, maar je richt je aandacht meer en meer naar de omgeving waarin je je nu bevindt. Je voelt je wat frisser en fitter. 1. Je blijft nog even liggen. En je luistert nog even naar de muziek die volgt, om zo je lichaam even de gelegenheid te geven helemaal bij te komen. Je strekt je daarna rustig uit, je gaapt een paar keer en dan kun je deze oefening de volgende keer herhalen. Thank you.
Thank you.